Ik dacht, het is misschien weer eens leuk om een keer een update te geven over mijn mapjes. Ik heb een tijdje terug al een binder tour gedaan, maar toen had ik een andere indeling en had ik meer mapjes. En nu heb ik het eventjes aangepast. Die heb ik denk ik niet nodig, dus die kan even weg. Dus ik wil jullie even een kijkje gaan geven in hoe ik nu mijn binders heb verdeeld. Ik heb nu één map met challenges, dat is deze. En ik heb nog één map, deze, ook met challenges. En dit is mijn eigen map. Dus die zal ik even laten zien. Deze, nou, die spreekt voor zich, denk ik. Deze, daar spaar ik voor de bingo. Als ik weer naar de bingo ga een keer. Ik heb niks gepland nu, dus nou ja, als die vol zit, laat ik die gewoon zo voor als ik er weer eentje heb. De meubels, die is niet echt voor mij eigenlijk, maar hij zit wel in mijn map. Daar zijn we aan het sparen. En de koopzegels, die had ik al vol, dus die moet ik eigenlijk even uitvegen. En hier heb ik nog challenges in zitten, die ik nu op het moment niet doe. Dus dit is mijn map. En dan heb ik deze map ook nog met challenges. Het grootste verschil met vorige keer is dat ik vooral geminderd ben in challenges. Ik had er heel veel tegelijk. En dat vond ik eigenlijk een beetje te veel. En nou ja, ik merkte toch dat ik in sommige challenges dan geld deed. En dan eigenlijk in één map met challenges eigenlijk helemaal niks deed. Dus dat schoot niet op. Dus nu doe ik gewoon één map. En zodra ik er eentje vol heb, dan ga ik pas een volgende challenge doen. Nou ja, de lente doe ik nu. Nou ja, daar ben ik al best wel een end in. Dus ik moet daar nog 2, dus 15 euro. En dan heb ik alweer 50 euro bij elkaar gespaard. En deze ga ik dan weer doorstuffen in een andere challenge met een doel. Dan heb ik de shopping challenge. En daar heb ik al best wel wat in zitten. En de restaurant, daar zit ook 20 euro in. Festival, die heb ik volgemaakt afgelopen week. Dus die heb ik uitgeveegd en die ga ik weer opnieuw doen. En de date night, die zit ook al bijna vol. Nog maar 4 hartjes, dus 20 euro, dan zit die ook vol. En de dobbel, de andere die zat vol, dus ik ben weer een nieuwe begonnen. En de statiegeld dan nog. Dus ja, ik heb er minder, maar daardoor gaan ze wel sneller vol hopelijk. Dus stel deze is vol, kan ik weer een nieuwe uitkiezen. Nou, als die vol is, dan kan ik die of weer opnieuw doen of ook weer een nieuwe uitkiezen. En die ook. Dus dan gaat het wat sneller met challenges volmaken. Want nu duurde het elke keer wel lang voordat ik dan iets vol had. Dus dat is het grootste verschil met de vorige binder update. Dan heb ik nog mijn spaarmap. Die is hetzelfde gebleven. Die had ik in mijn vorige filmpje ook al. Die heb ik nog steeds. Dat werkt nog steeds heel fijn. Aan het begin van elk salaris zet ik altijd een vast bedrag aan de kant. Dus dan weet ik gewoon zeker dat dit geld veilig gesteld staat. Dus dan spaar ik elke maand sowieso geld. En dat is nog steeds voor verjaardagen. Daar gaat elke maand 20 euro in netjes. En daar zit op het moment 40 euro in. Want we hebben ook weer verjaardag gehad. Dus ja, daar gaat ook wel weer wat uit. Maar ja, we hebben voorlopig, als het goed is, geen verjaardagen, zover ik weet. Dus ja, daar komt alleen maar meer in als het goed is. Dus dat is wel even fijn. De auto, die staat online. Die spaar ik online en daar doe ik placeholders in. 200 zit er nou in het online potje. Vakantie ook, is ook online. Dat zijn wat grotere bedragen die er elke maand inkomen. Dus vandaar dat ik ervoor kies, 300 al, om die online te sparen. Ik vond het ergens ook wel weer fijn om contant geld hierin te hebben. Dat is natuurlijk toch leuker. Dus ja, maar dit is eigenlijk gewoon makkelijker. Want anders is het wel weer heel omslachtig om elke keer geld te pinnen. En dan vervolgens weer te verrekenen op de rekening. Nou, hier zat toevallig dan 10 euro contant in. En de rest is ook allemaal online. De briefje is bijna door, zie je dat. En de huisdieren. Nou, en dat is ook een deel online en een deel contant zit hierin. En dan heb ik nog steeds de Sinterklaas en de kerstchallenge. En daar komt elke maand netjes 10 euro in. Dus aan het einde in december zit er, als het goed is, in allebei de mapjes 120 euro. En ik kan er natuurlijk altijd voor kiezen om daar nog extra geld in te doen hoor. Maar er komt in elk geval elke maand gewoon vast 10 euro in. Maar ik zou daar bijvoorbeeld, en dat geldt voor alle spaardoelen eigenlijk, ook nog extra geld in kunnen doen wat ik overhoud.
van bijvoorbeeld het winkel- of boodschappenbudget. Oké, dus dat is mijn spaarmap. Dan heb ik natuurlijk mijn uitgavenmappen. En dat is deze. Deze. En die ligt even aan de kant. Dat is deze. Dus dit zijn eigenlijk mijn drie mappen met geld wat ik elke maand uitgeef. Dat zijn deze. Nou heb ik het in drie mappen opgesplitst. Ik had voorheen altijd één mapje waar ik alle budgetten in had. Maar tegenwoordig heb ik er dus drie. En dit zijn alle budgetten. Winkelen, kleding, drogisterij, luiers, kapper. Dit zijn echt de leuke dingen. Dus dit is het leuke dingen mapje. Dus dit is met thuis bezorgd, uit eten en dagje weg. Dat zit hier allemaal in. En dit is mijn boodschappen mapje. Dus dit is de grootste verandering van deze maand. Dat ik mijn boodschappen ben gaan opsplitsen. Voorheen deed ik gewoon mijn hele budget in één mapje. En dat heette boodschappen maand. En dan deed ik vanuit dat boodschappen maand mapje elke week een gedeelte daarvan in het boodschappenmapje. Maar sinds deze maand heb ik toch besloten om het netjes per week al te gaan verdelen voor de hele maand. Dus ja, vandaar een heel nieuw mapje, omdat dat ja, hier allemaal niet meer bij paste. Dan heb ik voorin de boodschappenbuffer zitten. Dus al het geld wat ik overhoud van de boodschappen gaat in het boodschappenbuffermapje. Ja, we zitten nu in week 3, dus nou, ik heb al wat van week 1 en van week 2 erin gespaard. Week 3 heb ik net afgesloten, dus dat zit hier ook al in. En dat is voor bijvoorbeeld aanbiedingen. Dan kan ik dat gebruiken. Of stel, in deze maand zou een verjaardag vallen, dan kan ik dit ook extra gebruiken voor die verjaardag. En aan het einde van de maand, wat hier dan nog in zit, dat ga ik vervolgens verdelen in de challenges. Dus ik bewaar het eerst even tot de maand voorbij is, mocht ik nog wat tekort komen. Nou ja, dan heb ik dus week 1. Daar zit dan elke week een budget in. Dat was deze maand €135. Nou ja, die is inmiddels leeg, want week 1 is voorbij. In week 2 zit ook €135. Die is ook al voorbij, dus die is ook al leeg. Week 3 ook €135, is ook al leeg. Nou ja, dan gaat voor mij vrijdag week 4 in. Dus dan ga ik dit budget pakken. Dat is ook €135 weer voor een hele week. En dan week 5. Week 5 is nooit een hele week. Maar je kan ervoor kiezen om daar dan ook het gelijke bedrag in te doen als in week 1, 2, 3, 4. En daar hetzelfde in te doen. En dan hou je gewoon meer over. Of je kan ervoor kiezen om in week 5 een kleiner budget te doen. En dat heb ik gekozen. Dus in week 5 gaat elke keer maar €60. Omdat week 5 vaak maar een paar dagen is. Week 5 duurt nooit een volledige week. Dus vandaar die keus. En dan blijf ik nog een beetje ja, binnen een leuk budget. Dus een hele maand boodschappen heb ik nu gebudgeteerd op €600. En stel ik had die hoger gedaan, dus 135 in plaats van 60. Ja, dan was ik toch alweer hoger uitgekomen. Dus vandaar ook die keuze eigenlijk. Nou ja, dat is dus mijn boodschappenmapje. En tot nu toe bevalt dit heel erg goed. Ik heb gewoon heel duidelijk voor ogen hoeveel geld ik elke week heb aan het begin van de maand. Week 5 heb ik ook al een budget voor klaar liggen. En voorheen had ik dus geen week 5, maar had ik gewoon 4 weken geld voor de boodschappen. Maar dan moest ik week 5 redden met geld wat ik overhield van de weken ervoor. Dus ja, dat vond ik niet heel fijn. Want dan was het in week 5 elke keer kijken. Ja, heb ik wat overgehouden? En ja, wat heb ik overgehouden? En kan ik dan nog wel ja, kopen wat ik nodig heb? Dus vandaar dat ik nu die week 5 wel heel fijn vind. Dan hebben we dus mijn leuke dingen mapje. Het uitjes mapje. Dat was een experiment van maart. En die hou ik ook zo. Dit is uit eten. Nou, er zit nu nog heel veel in. Ik hoop echt dat we dat gewoon overhouden deze maand. Want ik wou deze maand wel even wat meer sparen. Even een boost. Nou, het zit er nog in. Dus het gaat goed tot nu toe. Dan hebben we dagje weg. Daar zit ook nog alles in. €55. En het fijne hiervan vind ik gewoon dat ik ook heel veel duidelijkheid heb aan het begin van de maand. En ja, ik heb het wat meer opgesplitst dus in uit eten en dagje weg. Dus ik weet ook precies welk budget waarvoor is en hoeveel we hebben.
Maar deze twee die gaan heel goed. Er zit nog heel veel geld in. Daar hebben we eigenlijk niet aan gezeten. En ondanks dat zijn we deze maand wel naar de Efteling geweest. En dat konden we dus betalen omdat we de Efteling Challenge hadden gedaan. Dus we hadden daar echt geld voor gespaard. En daardoor hoefden we niet in andere potjes te zitten. Dus dat is gewoon heel fijn. Thuisbezorgd heb ik ook een mapje voor. Daar gaat elke maand €40 in. En die is dan wel opgegaan. Die hebben we al aan het begin van de maand gebruikt. Nou ja, dat was 1 keer 15, 1 keer 25 euro. Nou, dat is €40. Dus die is op. En dan zit hier het benzine nog in. En die doe ik online, want ik pin de benzine omdat het een onbemand tankstation is. En die heb ik gevuld met placeholders, dus nepgeld. En mocht ik gaan tanken, dan haal ik hier dan het bedrag uit. Dus dan weet ik wel hoeveel ik dus nog heb. Dus ik heb hier ook nog het hele budget van, want ik heb nog niet getankt. En dat schrijf ik dan ook hier even op. Zo weet ik aan het einde van de maand ook precies wat ik over heb van het tankgeld. Nou, en dan mijn grootste map, ook wel mijn mooiste. Deze. Nou, ik heb dus hier een winkelbudget in zitten. Die had ik eerst ook al. Nou, er zit nog maar €5 in. Ik had deze maand heel weinig. Ik had maar €25. Dus ergens stiekem kan ik niet wachten tot deze maand voorbij is. Want dan kan ik weer gewoon een normaal budget voor winkelen ook pakken. Maar het is ook wel weer goed. Want hierdoor ja, leer ik wel weer even zuiniger aan te doen. Kleding, die zit ook nog helemaal vol. We hebben gewoon ja, niks echt nodig. Kijk, natuurlijk kan ik wel kleding kopen. Dat kan altijd wel. Maar ja, we hebben gewoon niet echt iets nodig. Dus dit zit er nog volledig in. En als die €70 over is, dan kan ik die mooi weer doorzetten naar de shopping challenge. Dus dan kan ik uiteindelijk daar een dagje mee gaan shoppen. Drogisterij, die is wel hard gegaan. Ik had namelijk wasverzachter gekocht en deo's en zonnebrandcreme en nou ja, best wel wat van dat soort producten. En het drogisterijbudget is ook niet heel erg groot. Die is volgens mij €25 uit mijn hoofd. Dus ja, dat gaat dan ook wel hard. Maar verder hebben we nu volgens mij niks meer nodig. Luiers is ook al op, want ik had een luieraanbieding gekocht afgelopen maand. Dus dat moest ik meteen ja, daarheen sluizen, omdat ik die had voorgeschoten van de rekening. Dus die is al leeg. Kapper zit er nog in. Dat is nog een deel van vorige maand. Het kappersbudget laat ik altijd zitten. Dus wat er van over is, gaat gewoon mee naar de volgende maand. En deel van deze maand zit er ook bij. Dus kappersbudget, dat is nog gewoon goed vol. En die hadden we voorheen ook niet. Dit is ook een verandering. En die ook trouwens. Die luiers had ik de vorige keer niet in kap ook niet. Dus dat zijn de nieuwste toevoegingen. En het volgende maand mapje zit er ook nog gewoon in. Maar kapperbudget, ja, dat hadden we niet. Dus ja, ik kon kiezen om dan geld uit het drogisterijmapje te halen. Maar ja, die was wel best wel laag. Dus dat is dan niet handig. Dus en de luiers hetzelfde verhaal. Dus we hebben er nu voor gekozen om de luiers en de kapper gewoon een mapje te geven. Dat vonden wij makkelijker. Dus dat zijn de grootste wijzigingen eigenlijk. Dus die. En dan heb ik nog de 100 enveloppen challenge. En die deed ik contant sparen. En die doe ik inmiddels online. Dus dat doe ik met dit soort kaartjes met cijfertjes erop. Dus dat betekent dat het vakje waar een kaartje met een cijfertje in zit, dat die vol zit. Dus daar zit geld in. En dat geld staat allemaal op de bank. En daarna ben ik wel weer verder gegaan met sparen. En dan doe ik er wel contant geld in. En als er dan weer te veel in zit, dan ga ik het weer wisselen met de kaartjes. Dan ga ik dit geld weer verrekenen met het maandbudget van de maand daarop. Nou ja. Dus de 100 enveloppen die doe ik ook nog steeds. En die vulde ik eerst met Vinted en Marktplaatsgeld. En die ben ik nu ook begonnen met koopzegels. Ja, ik ben begonnen met koopzegels sparen. En het geld wat ik dan met de koopzegels heb verdiend, dat doe ik ook hierin. Deze zit nu ook vol. Dus ik heb eigenlijk een derde budget erbij gevoegd om deze te gaan vullen. Dus die doe ik ook nog. En dan heb ik nog één mapje. Alleen die heb ik volgens mij net niet hier bij de hand. Oh jawel.
Dat is ook nog wel een belangrijke. Ik spaarde eerst in allemaal losse challenges voor de gemeentelijke lasten en voor de afvalstoffenheffing en voor de waterschaps. Nou, daar had ik dus een hele binder vol met al die challenges, maar daar gaan best wel grote bedragen in. En ja, dat is gewoon een grote map met veel challenges. Dus ik had bedacht, oké, ik ga die map niet meer doen. Ik ga niet meer die map met al die challenges doen. Dus die heb ik geschrapt. Maar ik ga het hierin sparen. Dus wat ik nu doe, is dat ik 5 euro en 10 euro, die spaar ik in dit mapje in deze challenges. En zodra die of die vol is, nou en deze is dan bijna vol, dan zit hier 150 euro in. En wat ik dan doe, is dit bedrag verrekenen ook weer met het maandbudget dat dit bedrag op de rekening komt te staan. En dit komt dan in het potje op de rekening bij waterschapsbelasting of gemeentelijke belastingen of iets van die challenges. Dus eigenlijk wat ik nu doe is gewoon in één mapje dat geld opsparen voor dat soort belangrijke rekeningen. En als dit dan vol zit, dan is het een groot bedrag en dan gaat die in één keer naar dat mapje toe. Dus dan kan ik bijvoorbeeld in één keer 3 keer 50 inkleuren. Dus dan gaat het wat harder. Dus eigenlijk verzamel ik het hierin om het vervolgens dan door te zetten naar een grotere challenge. Dus dat vond ik eigenlijk wel slimmer. In plaats van elke keer allemaal kleine bedragen overal over verdelen. Gewoon eerst bundelen in één groot spaarmapje. En dan dat weer verdelen in grotere spaardoelen. Dus dit was hem voor nu. Dit is ja, hoe het er nu voor staat. En welke mappen ik nu gebruik. Inclusief dus nog deze en deze. Dus ja, eigenlijk best wel overzichtelijk vind ik het zelf. Het lijkt veel, maar op zich valt het wel mee. Dit zijn dus echt mijn eigen challenges. Dit is die verzamelmap voor geld. Wat dan weer naar grotere doelen gaat. De 100 enveloppen waar het vindt het marktplaats geld. En het geld wat ik met de koopzegels heb gespaard ingaat. Dat is die. Mijn spaarmap waar elke maand een vast bedrag in komt. De challenges waar het overgebleven geld in gaat. En dan mijn 3 mappen met uitgaves. En dat is dan verdeeld in boodschappen, uitjes, leuke dingen. En in de rest van de uitgaves. Dus ja, voor mij is dit nu gewoon perfect zo. Ik ben benieuwd hoe lang het zo blijft. Want ik hou wel van wisselen ook. Maar voor nu is dit prima. Bedankt voor het kijken weer. En tot de volgende. Doeg!